Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de minister duidelijkheid wil. Het gaat over minister Rui Sandro Seintje van Economische Ontwikkeling. Hij is overvallen door het vertrek van 3 van de 4 leden van de Raad van Commissarissen van Aqualectra. Dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina, want de minister wil duidelijkheid. Iedereen moet zijn of haar verantwoordelijkheid nemen. Er is sprake van een zeer ongewenste situatie nu bij Aqualectra. Volgens de minister kwam er voor het eerst als een donderslag bij heldere hemel op 29 december via mail een bericht dat er onvrede was binnen de Raad van Commissarissen. Nou, u weet zelf, eind van het jaar, niet alles werd tijdig opgepakt. En we zitten nu in een jaar dat opent zonder een volledige Raad van Commissarissen, terwijl er zoveel problemen zijn. De minister wil dat niemand zich meer kan verschuilen. Iedereen moet duidelijkheid geven. Ook moet er gekeken worden naar het functioneren van de eerdere directie. Maar er moet nu wel worden gehandeld, aldus Rui Sandro Seintje. Alle ambtenaren aan het werk, dat is een bericht van een andere minister. Ornelio Kit Martina van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft laten weten dat de tijd waarin ambtenaren naar werk gingen zonder iets te doen voorbij is. Het kan niet meer zo zijn dat ambtenaren op hun werk verschijnen en nauwelijks iets doen of te lang thuis zitten. Het is een proces van jaren waar er ook naar gekeken wordt, maar volgens minister Martina moet er nu daadwerkelijk worden opgetreden. Daarom zijn er kwartiermakers die binnenkort in functie worden gezet. En per elke individuele ambtenaar zal worden gekeken hoe zijn of haar werkzaamheden gaan en wat er verbeterd kan worden. Volgens de gouverneur is doktoren inspiratie voor ons allen. Dat zei gouverneur Lucille George Wout gisteren tijdens haar nieuwjaarstoespraak. Daarin stond ze stil bij onze meest geliefde en meest onze meest recente volksheld, de geliefde dokter Moises Frumencio da Costa Gomes, ofwel dokter. De gouverneur stond stil bij zijn werkzaamheden die hij heeft gehad voor Curaçao. Dat ging natuurlijk allemaal nog op 15 december, Koninkrijksdag. Dat werd groots geëerd vanwege de werkzaamheden die dokter voor het Koninkrijk, de voormalige Nederlandse Antillen en in het bijzonder voor Curaçao heeft gedaan. Dokter was en is een inspiratiebron, niet alleen voor mij, maar ook voor de echtgenoot voor de gouverneur. Zo stelde ze. Ze gaf aan dat ze hoopt dat dokter nog steeds de jeugd van Curaçao aan het inspireren is om zich voor te bereiden en te stimuleren om zich in te zetten voor de opbouw van ons land. Mooie woorden. Laat het ideaalbeeld dat dokter had voor Curaçao een inspiratie voor ons allen zijn. Dan gaan we naar een ondernemer die verdacht wordt van ecstasy-smokkel. Gisteren moest een 32-jarige Colombiaanse ondernemer, P. Tovar, zich bij de rechtbank van Curaçao melden. Daar vond een proforma zitting plaats van zijn zaak. Hij wordt ervan beschuldigd op 12 oktober vorig jaar bijna 1000 ecstasy-pillen te hebben willen verschepen naar Colombia. Er werd ook €15.000 cash in zijn koffer aangetroffen. En hij moet voorlopig nog vast blijven zitten, want in maart wordt de zaak inhoudelijk behandeld. De man zelf zei tegen de rechter dat hij al 10 jaar een bedrijf heeft dat verantwoordelijk is voor het vervoeren van spullen tussen Curaçao en Colombia en dat hij niks verkeers deed. Daar kwam tijdens de zitting naar voren dat dat bedrijf mogelijk al 10 jaar bestaat, maar al 10 jaar lang geen belasting heeft betaald. Er zijn voldoende redenen om de man langer vast te houden. Ernstig ongeluk bij Wakawa, dat vond gisteren plaats. U ziet op de beelden dat er inderdaad hard is gereden. Een auto is helemaal in de kreukels. Er waren 3 voertuigen bij het ongeluk betrokken, waarvan een toeristenbus. 3 mensen raakten gewond, waarvan 1 heel erg zwaar gewond. Die ligt nog steeds in het ziekenhuis. En volgens de politie lijkt het erop dat een van de wagens veel te hard reed en geen voorrang gaf waar dat wel zou moeten. Pas op, ook in het nieuwe jaar met de verkeer. Dan de FFK praat met Dick Advocaat. De Curaçaose Voetbalbond heeft gisteravond laten weten in overleg te zijn met Dick Advocaat. Vorig jaar werd er al gesproken, toen ging het niet door, maar nu wil de FFK doorpakken en voor het eind van het jaar een akkoord, eind van de maand,
een akkoord sluiten met Advocaat, zodat hij er bij de wedstrijden in maart voor de selectie staat van Curaçao. Dick Advocaat is al bijna 80 en heeft al heel veel ervaring. De Nederlandse pers die wist te melden dat hij niet van ophouden weet. Hij wil geen team, geen vast team meer hebben, maar bondscoach, een nationale selectie, daar heeft hij nog wat tijd voor. Er wordt nu onderhandeld en de bond van Curaçao heeft aangegeven dat Dien Goré in ieder geval niet meer de bondscoach is. Dat heeft hij voor een paar maanden als interim gedaan. Hij wordt bedankt voor zijn functioneren en gaat nu verder als bondscoach van het vrouwenteam en als technical and development director. Of Dick Advocaat daadwerkelijk komt, wordt in de komende weken duidelijk. Dan Bonaire, goed jaar voor de schildpadden. Dat is een opmerkelijk positief bericht van de Sea Turtle Conservation. Bonaire die heeft meer dan 125 schildpaddennesten geteld op Bonaire en Klein Bonaire in 2023. En dat is een mooi aantal. Er zijn ook meer dan 10.000 jonge schildpadden geholpen veilig hun nest te verlaten. Hoe belangrijk dit is en hoe positief het ook mogen klinken, maar wat het in de praktijk betekent, daarover hebben we na de reclame een interview. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. É único na Curaçao. Por o ano 2016, nós tínhamos planta de bloco de mais grande de Curaçao, HES 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloco e clenco na diferente cor e forma. Voordat we verder gaan met Bonaire, even nog een bericht over de COVID-booster. Want vanaf vandaag kunnen mensen boven de 75 jaar en ouder en ook mensen met een verhoogd risico hun COVID-19-booster ophalen. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur gisteren bekendgemaakt. Ouderen boven de 75 jaar kunnen zich melden bij de uitvoeringsorganisatie Geneeskunde en Gezondheidszaken, GGD, aan de Piscaderaweg 49 in Zakito. Dat is een walk-in vaccinatie, daar is geen afspraak voor nodig. De vaccinatiedagen zijn 4, 5, 8, 9 en 10 januari. En u kunt zich melden tussen 8 uur 's ochtends en 12 uur 's middags en tussen 2:30 en 4:30. Het gaat erom dat mensen die kwetsbaar zijn toch nog een nieuwe booster krijgen tegen de verdere verspreiding van COVID. Dan gaan we naar Bonaire, want ik las vanochtend op een website een bericht over een zeer succesvol schildpaddenjaar. Ik noemde het net al, meer dan 10.000 jonge schildpadden zijn de zee ingegaan. Mooi nieuws, maar wat betekent dat nou precies? We vroegen aan Daan Zegers van de Sea Turtle Conservation Bonaire, de Sea Turtle Conservation Bonaire. Ik vroeg aan Daan Zegers hoe positief dat nieuws is. Positieve nieuws is altijd een beetje relatief natuurlijk, omdat we sowieso over een bedreigde diersoort praten. Maar het leuke nieuws is, het positieve daaraan is dat de nestaantal een goed jaar was. We hebben meer dan 125 nesten gehad, richting de 130 denk ik al. En dat is een goed jaar. We zitten meestal rond de 100. Ja, en ook het aantal jonge schildpadden, meer dan 10.000, dat spreekt natuurlijk ook tot de verbeelding. Dat zijn heel veel jonge schildpadden. Ja, dat is natuurlijk een leuk getal, omdat we daarmee laten zien wat ongeveer het nestsucces is. Dus als we het hebben over die 10.000 babyschildpadden, zijn dat de schildpadden die zelfstandig het nest hebben verlaten. Ja. En de zee hebben bereikt, ja. Dat is een mooi aantal. Je gaf het zelf al aan, het is een bedreigde diersoort. Jullie doen veel werk om ervoor te zorgen dat de schildpadden daadwerkelijk in alle
rust en veiligheid een nest kunnen beginnen en dat de schildpadden daadwerkelijk naar de zee kunnen gaan. Is dit een gevolg van jullie werkzaamheden, dat er meer dan 125 nesten zijn geweest? Kan je niet zomaar zeggen. Je hoopt het natuurlijk wel, denk ik, maar een schildpad, als je kijkt naar de levenscyclus van een schildpad, gaat die pas nadat hij geboren is, na zo'n 25 tot 30 jaar weer opnieuw nesten. Dus als dit een gevolg is, is dat van het werk van alle voorgangers die SDCB begonnen zijn in dat optiek. En dat is niet uit te sluiten, dat kan natuurlijk. Maar een schildpad nest 1 keer in de 2 à 3 jaar. Dus dat relativeert de boel in zekere zin dat je zegt, als we een slecht jaar hebben, kan het natuurlijk zo zijn dat het net het jaar is waarin alle vrouwtjes aan het rusten en aan het bijkomen zijn van de vorige seizoenen. Zowel als je een heel goed jaar hebt, kan het betekenen dat net al die jaren toevallig samenkomen van dezelfde vrouw. Ja. Dus als we dit op lange termijn positief willen noemen, dan moeten we dit natuurlijk over de komende jaren zien blijven herhalen. Dan kan je zeker zeggen. Er is sprake van een lange levenscyclus. Je kunt het niet per jaar aanmelden van het gaat beter of het gaat slechter, maar het is in ieder geval goed nieuws. Hopelijk de komende jaren meer positieve berichten. En we vroegen aan Daan Zegers, hoe staat het met de bewustwording op Bonaire? Ja, dat is goed aan zich, dat er heel veel bewustzijn wordt gecreëerd en steeds meer bewustzijn komt over het net erachter laten van de stranden tot aan bewustzijn bij kinderen die zandkastelen maken bijvoorbeeld en dit ook weer plat maken nadat ze gespeeld hebben, omdat ze dan zeggen, ja, anders komen de babyschildpadjes vast te zitten of dat soort dingen. Ja. Daarnaast heb je wel de toename van het toerisme, wat natuurlijk ook wel echt een druk uitoefent op de stranden. Er is bij ons nu meer aandacht nodig voor de auto's op de stranden bijvoorbeeld. Daar hebben we vorig jaar veel last van gehad. Maar zo zal er altijd wel iets zijn, denk ik. Maar zolang het gesprek gaande blijft en bewustzijn wordt gecreëerd, is daar weinig weerstand tegen hier. Dus dat is altijd wel leuk. Er is veel enthousiasme ook voor de beach cleanups. Bond Doet is altijd heel enthousiast met het opruimen en andere dingen. Dus dat is erg leuk, ja. Veel fishing line cleanups, waarin duikers zich altijd aanmelden om te willen helpen vislijnen van het rif af te halen. Nou. Dus bewustzijn gaat de goede kant op. En dan gaan we naar een compleet ander nieuws. In Zweden en Denemarken is het leger ingezet omdat duizenden auto's vast in de sneeuw staan. Ongelooflijk voor te stellen van ons mooie tropische eiland. Maar in die landen is er sprake van hevige sneeuwval. Er staan duizenden auto's urenlang vast vanwege hevige sneeuwval. In Zweden is dus het leger ingezet om mensen uit hun auto te bevrijden. Het gaat daar om de weg tussen Hörby en Kristianstad. Het sneeuwt zo hevig dat de hulpdiensten na iets minder dan een half uur zelf vastzaten in de sneeuw. Ook in de Deense regio Midden-Jutland hebben mensen de nacht in de auto moeten doorbrengen. Er wordt door het leger en door hulpdiensten vooral gekeken naar mensen met een slechte gezondheid. Die worden eerst geholpen. Daardoor zijn er mensen hebben mensen de nacht door moeten brengen zonder eten en drinken in de auto. Volgens de politie is er nog steeds sprake van een gevaarlijke situatie. En ze vragen de mensen om in hun auto te blijven, omdat het buiten gevaarlijk is. Zeker met deze hoeveelheid sneeuw. Daarnaast is er ook nog sprake van een enorme kou. Zeker in Denemarken blijft het koud. En in Zweeds Lapland, houdt u vast, het is weliswaar 1500 kilometer ten noorden van de verkeerschaos. Maar daar is de laagste Zweedse temperatuur in 25 jaar gemeten in januari. Min 43,6. Het is koud in Scandinavië, maar hier is het gelukkig warm. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Fijne dag. Dag.